Oude dames, Anita Bakkenes, Jofra van der Vogel, Anita van der Mottel, Ilona Schultz, Mieke Brans, Danielle Gul en Paula Marin. En dan is het Anita van der Mottel die hier als eerste daar, even kijken, die dat tweede stuk op gaat en als eerste daar die eerste bocht uitkomt. Anita van der Mottel op die eerste positie. Wie zit er dan op die tweede plaats? Even kijken naar de Heideclub volgens mij. De Heideclub hier in de baan met Jofra van der Vogel op een tweede positie. En waar zit dan Anita Bakkenes? Anita Bakkenes, zeg ik dat goed? Anita Bakkenes op een 1, 2, 3, 4e positie op dit moment. Want op positie nummer 3 zit Nijkerk. Nijkerk met Ilona Geurts. Ilona Geurts op een 3e positie. Ja, dan gaat het toch behoorlijk rekenen worden wie hier vandaag Overijssels kampioen wordt. Ik ga dat niet doen, dat ga ik overlaten aan de jury. Want deze dames rijden een 4e marge. En dan wordt alle 4e marges bij elkaar optellen. En dan kijken we aan het einde wie de meeste punten bij elkaar heeft gehaald. Maar in ieder geval de overwinning in de 4e marge, die gaat richting Anita van der Mottel. Gaan we kijken naar de cruisers, 16 tot 30 jaar. Wij kijken naar Jeroen Tuitert.